gaat heel moeilijk. Ja, dan gaan we zo meteen op mijn nummer, mag ik dan verpesten. Althans, qua dansen, dat, ik zing zo meteen een serieus nummer, maakt niet uit. Och, Ilse, het is weer zo'n verrassing om je te hebben, want wie weet, het is zondag. Geef de band even een hartelijk applaus, want jullie gaan weg en dan gaan we elkaar zo meteen. Dank. Mooi. Maar we zijn de afgelopen weken zijn we op zoek geweest, op zoek naar Evita. Omdat wij elke keer na het programma Evita zaten. Maar nu zitten de komende weken zitten wij bij het programma De Reunie van Rob Campus. Ja, dus dan gaat altijd iemand op zoek naar een klas. En dan krijgen we mensen die van heel lang weten. Hebben jullie ook gedaan? Laat het schoolbankje maar komen, jongens. Kan dat? We gaan bij jou ook, we hebben een reunietje voor jou geregeld. Ja! Nee! Ja! Echt waar? Oh, zeker. Nou ja, ga maar zitten in het schoolbankje. Dan ben ik weer op Kamphuis. Dan ga ik even weer praten over je verleden. Even kijken over je verleden. En dan hebben we iemand voor je uitgenodigd. Oh, Iels, wat leuk dat je wilde komen. Vertel eens, hoe lang... Is het op Kamphuis of niet? Vertel eens, hoe lang ben je al van school af? Ik ben 30, dus 12 jaar. Sorry. 12 jaar, maar ja. Je hebt een lagere school gezeten natuurlijk. Ja. En heb je een goede herinnering aan je school? Ja. Ja? Heel goed. Vertel, wat is je mooiste herinnering van school, je lagere school bijvoorbeeld? Nou, we hadden altijd weekafsluitingen. Ach, wat leuk. Ja, is heel leuk. Ja, en dan mocht je altijd, weet je wel, toneelstukjes of zo. Of, op vrijdagsmiddags. Musical hadden we ook, musical. Op vrijdagsmiddags? Ja. Zong je altijd de musical? Wat deed je nou precies? Ja, van alles eigenlijk. Ja. En wat is nou het dierbaarste die nog bij zit? Dat deed ik op school, want iedereen zo goed wat ik deed. Ja, Toon Hermans. Deed het altijd Toon Hermans na, hè? Ja, niet altijd. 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 Namelijk, we hebben iemand uitgenodigd die je alles over kan vertellen. We laten hem gewoon opkomen, kijken of je hem herkent. Naam weg, naam weg. Laat maar komen, de Reunie! Oh, ga zitten. Jij herkent hem. Ja, nou ja, weet ik veel. Ik bedoel, misschien wil je niet meer herkennen, maar jij herkent hem wel. Ja, ik ben echt bang. Zo gezellig, dan ben ik echt zo'n leuke presentator. Ik denk, het is gelukt. De redactie is gelukt. Ga lekker zitten. Ja, natuurlijk Gerrit Hendricks. Gerrit Hendricks, jij bent de leraar van Ilse geweest. Ja, dat hoe lang ik... geleden? Nou, ik heb een foto nog bij me. Ach, wat leuk. Oh, wat emotioneel. Ja, ach, maar mocht jij nog graag... Wie is Ilse? Wie is Ilse? Daar staat ze. Nou, dat meen je niet. Ilse, je bent gewoon een jongetje. Dat is Ilse. Ja, het gaat echt, het programma gaat anders, maar ja, wij hebben dat. Dit is Ilse, mensen, deze. Dus deze niet, deze niet, tussen. Weet je niet? Dit is Ilse. Oh, Ilse, wat echt een jongen. Ik heb Harry al gehad, maar ik zie opeens Sally is ook gekomen qua orgasme. Ah, dit is... Oh, wat werkt het goed, de mensen! En was je een lage schoolleraar? Ja! Ja, ik heb jou in groep 8 in de klas gehad. Ja, dat klopt, dat weet ik, daar was ik bij. Ja. Heel leuke klas. Nou, ik ook. Ja, dat was heel leuk! Ja. Ja. Misschien wel leuk, ik heb wat zitten kijken of ik nog wat kon vinden uit die tijd. En nou vond ik nog een boekje met tekeningen. Oh, wat emotioneel! Ja, dit was echt... Wat gemaakt is toen een van onze dochters is geboren. En daar komt misschien een van de onvermoede talenten van Ilse aan de orde. Want zij schrijft ook fantastisch gedichten. Ach, mooi. Misschien... Heel diepe, mysterieuze gedichten. Bloempjes plukken in de wei. Met zo'n bos is mams vast blij. Heb ik dat gezien? Maar wij worden ook verrast. Een balkje fans komt weer geplast. Elke dag weer feest. Oh, hoera. Fantastisch. Man. Nou. Wat emotioneel, hè? Ja, maar ik heb mijn broek al 3 keer ondergepoept van de emotionaliteit, zeg. Nou. Maar ben jij nog steeds leraar of niet, Gerrit? Ja, ik ben nu directeur van die school. Van die school, oké. Ja. Maar er hangt een foto van Ilse in de school. Ja, in het verborgene hangt er een foto. Ja, we willen daar niet zo mee te koop lopen natuurlijk. Dat doen we niet allemaal. Nee, dat doen we niet. Nee. Maar ondertussen. Ja, precies. Nou, precies. Ja. Als je niet in de week hebt gekomen, hebben ze al bij een feestweek. En dan op Ilse een lange feestweek. Ja!
Buurt hij helemaal niet. Dat lijkt me hartstikke leuk. Maar nou heb ik ook wel, ik heb ook laten vertellen dat ze ook heel goed stervensbegeleider is geweest, Ilse, in de schooltijd. Wat bedoel je precies? De kip. De kip? Oh ja. De kip? Ja, Ilse was gek op dieren. En jij hoorde ook bij dat clubje kinderen. Wat op een gegeven moment was er een kip overleden. Hoe heet de kip? Kwek heette die. Ik zou even zeggen, dit is gewoon almeloos, mensen. Elk dier noemt gewoon kwek. Kwek. Had ze een heel mooi kruis gemaakt met een stel andere kinderen. Kruis, en er stond een bordje op. Rust zacht, lieve kwek. Nou, dat is een van de dingen die ik nog van jou kan herinneren. Zelf waarschijnlijk niet meer. Nee, ja. Moet ik even vertellen van... Ik vind het zo'n emotioneel programma. Maar wee, als dit volgend jaar die ring gaat winnen, hè, dit programma er even niet. Geen gezeik. Ja. Nee, bij de afscheidsmusical had jij een van de hoofdrollen. Ja. Welke musical was dat? Ja, dat weet ik niet. Jij speelde een de vrouw van een of andere verstrooide leraar. Of professor, ja. Oh, professor van meneer Van Dalen. Nee, dat was koffertje, niet. Het zwarte koffertje. Jij moest met een stofzuiger zo op de podium. Oh, die throat. Als een meer. Dat was na de musical. Dat was na de musical. Nee, Mien Dobbelsteen. Ja. Oh, Mien Dobbelsteen, de musical. Nou, weet je wat me nog bijgebleven is? Dat jij helemaal niet... Ik vind jou helemaal niet zo'n mooie stem. Alleen... Het was een heel... Het was toen, keihard. Knetterhard moest zingen. Ze moest in Hengelo ook horen. Ik moest iedere keer de volumeklop lager zetten. Ja, is ook zo. Want jij knalde overal overheen. Daar ben je gek van. Ja, ben je echt gek van. Maar Louis, we zijn ook altijd heel erg. Ilse kan wel zingen, maar wel hard hoor. Want ik woonde in Rotterdam op school, maar ik dacht, wat hoor ik nou in de vet? Oh, Almelo is aan het zingen, dank je wel. Ja. Maar we hebben wel verrast, want die keiharde knal. Ga je het halen? Ja, ik mocht het gaan halen. Ja, ga je halen. Goed, ga ik want we hebben een kipje terug. Want, we hebben een kipje er dan. Rolt nu iets op de grond. Hoor mijn nu. Cor, rustig. We hebben een kip voor je gevonden. Een kip met gouden eieren. Maar je krijgt een speciale kip, namelijk een platina CD. Bedankt, hè? Heel bedankt, Gerrit. En dank Ilse. Veel succes. Gauw, hè? Oké. Dank bij Ilse de Lange en Gerrit. We zijn erbij nog één. Moeten even opschieten. Zo'n hele Koos IJsinga.